Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Just try to make me go to rehab. I go. The man said, why you think you hit? I said, I got no idea. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ken hem als acteur. Hij had een heel soort vaststellings en series al mee spelen. Hij had een eigen theaterproductiebedrijf. Van origine uit Friesland, maar alweer jaren wenachtig in Greensland. Alhoewel, hij het nog in Amsterdam wennen had. Een prachtige cv, een man met een verhaal. En ik ben blij dat hij er is. Mats Wittermans, mooi dat je er best welkom. Ja, jong, fijn om er te zijn. Eindelijk. Beter plat Drachten, maar best meer een stadje Groningen, leuk. Hè? Maar... Ja, ik ben geboren in Drachten. We zijn toen ooit verhuisd naar Groningen. Mijn vader ging toen werken bij de voorziening. En later zijn mijn ouders in Rode gaan wonen. Ik ben toen in mijn kraaktijd en dat soort dingen ben ik naar Amsterdam gegaan. Altijd gekraakt en in de punkscene gezeten. En toen kreeg ik uiteindelijk, denk ik ook alweer bijna 20 jaar geleden, werk bij het Noord-Nederlands Toneel in Groningen. Toen ben ik in Groningen blijven hangen, zeg maar, in de stad. En ik woon daar prima. Joop in Heid, Ja. Joop Wittermans, want daar refereert al even aan. Hoe is dat om toch een beetje hetzelfde pad als Heid te gaan? Ik bedoel, het is toen net een letterlijke kopie van elkaars carrière, maar het lijkt het wel wat op elkaar, hè? Nou ja, Pa en ik kunnen het goed vinden met elkaar. En we maken mooie voorstellingen, hebben we gemaakt in het verleden. Maar dat ging eigenlijk een beetje... Het ging ook een beetje vanzelf met acteren met mij. Ook omdat, ja, het is een theatergezin, zeg maar. Maar ik zat op de moeilijke jongensschool. En school, dat werkte allemaal niet. En ik had nu ook, weet je, dat je denkt... Ik heb een zwemdiploma, het gaat om school en houdt op. Dus het was eigenlijk een vrij vanzelfsprekende stap om te gaan acteren. Vrij vroeg begonnen. Omdat het vertrouwd weer. Ja, en ook omdat ik me er goed bij voelde. En Joop nam me altijd mee. Hè. Weet je, in die tijd kon het nog. Je werd als kind overal mee heen genomen. Dus je lag achter in de bus te slapen en in kleedkamers en in dingen. Dus ik ben ook een beetje opgegroeid in het theater. En dan... ja, en ook denk ook het bloed gaat toch, weet je, dat. Ja. Het was wel een soort van vooropleiding die hè? Ja, ik heb op de vooropleiding theater gezeten. Heb ik later ook bijna 12 jaar les gegeven. En uiteindelijk ben ik wel aangenomen. Dat was een apart verhaal op de toneelschool in Arnhem. En mijn zusje die zat er op school. En ik werkte toen bij het Theater van het Oosten in Arnhem. En ik kreeg daar vrienden op de toneelschool. Dus op het laatst ging ik daar op en af. Ging ik scènetjes schrijven, dingetjes meespelen, lessen volgen. Maar ik zat er helemaal niet op school. Dus na een jaar werd ik op het matje geroepen van... Sorry, maar ik hoor dat jij gewoon mijn opleiding nu hier doet. Ja. En dat je lessen volgt. Wat is de bedoeling? Ja, waarom ga je niet volgend jaar die school doen? En dan ben je aangenomen, punt. En dan kan je volgend jaar beginnen. En toen kwam ik met allemaal slappe excuses voor mezelf. Ja, nee, maar ik heb werk genoeg en ik zit in een punkband en bla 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 bla. En pas veel later zei Matthijs Rumke, die zei tegen mij... maar Matsie was eigenlijk gewoon bang. En toen dacht ik, shit, ja, ik durfde me toen nog niet 4 jaar te binden aan een opleiding. En eigenlijk altijd een beetje spijt gehad van dat ik nooit de toneelschool in Arnhem heb gedaan. Dus dat, ja. Hier dat iets met die opleiding te maken of gewoon de fase was in je leven niet zie staan? Dat is Beide. überhaupt net zoveel cent hier om ergens onder te verbinden. Ja, beide. Dat had te maken beide, maar ook met dat ik gewoon niet een hele prettige schoolherinneringen heb, zeg maar. En daar ook nooit zo goed in was. Maar ook dat ik me niet durfde te binden. Dat ik dacht van shit, man, zit ik hier straks 4 jaar. En dan allemaal verantwoordelijkheden en ja zeggen op allemaal dingen. En wie A zegt moet ik B zeggen. Ik durfde dat niet aan. Dus dan heb ik dat niet gedaan. Ik hier in Heid, die zei altijd jonkie, maar dat van die woorden. Ja. Hier is ook zijn Heid of net? Ja. Ja. Ja, kopzorgen. Ja. Kopzorgen, ja. Wist het zorgenkindje of wie die zus ik zei? Nee, ik denk wel dat ik enigszins
een zorgenkindje was. Laten we zeggen dat mijn ouders veel zorgen om me hebben gehad. Dat en terecht ook. Nee, maar ja, ik heb kokend bloed in mijn lijf. En ook toen al, weet je, het zat nooit stil. En ik was ik ben heel lang heel boos geweest. Als kind, als puber, later. Zeg maar eigenlijk alle emoties die ik voelde van onzekerheid of verdriet of angsten, die belanden bij mij in één bakje. En dat was boos. Dus ik was boos op alles en iedereen. Ja, en dan... Verdeed die punkband. Ja, en dan gaat het rap hoor, met het gedonder. Dus, en het was, ja, dus er was een hoop onrust en zorg heb ik mijn ouders aangedaan. Ik word net psychologiseerd, maar is dat uiteindelijk wel een motivatie geweest om met die heid een voorstelling te doen? Om eens weer om te blikken, maar nou ook. Want een van de onleidingen om de te noemen is een voorstelling geweest in januari en februari bij mij naar Friesland komst. De meeting. Ja. Hoe die inhoud hebben we nog even, maar dat is echt heel bot hoe die zelf, hoe die levensverhaal. Is dat van beide vaststellingen motivatie geweest? Nou ja, de eerste Vader en Zoon hebben we 24 jaar geleden gemaakt. Ja, maar dit is een soort reprise. Maar... Ja, maar dat was wel... We waren toen op tournee, 24 jaar geleden. En het was 7 schrijvers hadden hem toegeschreven, Regie Matthijs Ruimke. En toen kwam Joop eigenlijk al met het idee van... Nou ja, weet je, als ik straks tegen de dood aankijk en jij tegen de midlife crisis, dan moeten we eigenlijk dit hele circus nog eens doen. Dat hebben we toen gedaan met 6 schrijvers onder regie van Liesbeth Koolthof. Maar ja, wel dat je... Ja, er zit bij mij altijd wel een persoonlijke bron waarvan uit ik eigenlijk vragentoneel wil maken. Ik wil dingen aangaan, vragen. Het zijn altijd ook wel dingen die ik lastig vind. Of juist die me aanzetten. En waar ik van denk van oké, dit is persoonlijk, maar er hangt een veel groter thema aan. Dus het gaat over veel meer mensen. En laat ik het dan zeg maar starten bij mij. Om zo de brug te bouwen en het contact te zoeken met een veel breder vraagstuk. Of een veel bredere vraag met heel veel verschillende mensen. Kist dat ook in je rol is bijvoorbeeld voor Panoze, Hoornhast of nou wat actueler de Mokromafia. Kist daar ook nog een laagje in lezen? Of ben dat soort scripts al sabot uitskreun? Of denk je wat van nou, er zit best de schuurrand, dan liek je wel wat op je eigen jeugd? Nou, wat ik altijd wel probeer te doen is van... ik probeer er wel iets van mezelf in te leggen. Want ik ga niet... Want ik speel namelijk altijd een klootzak. Het is of de boef of de gebroken man. Weet je, dus of ik ben helemaal kapot met allemaal ellende, of ik ben de crimineel en de boef, enzovoort, enzovoort. En dat ik... nou, je hebt er wel van die dingen dat je denkt... Ja, je speelt een junkie. Dus nou ja, sorry, maar ik vind er niks aan. Ik wil wel iemand spelen die een drugsprobleem heeft. Maar weet je, dat is hetzelfde als ze zeggen van... ja, je speelt een vegetariër. Dan denk ik van ja, maar dan ben ik uitgespeeld. Want dan eet ik geen vlees, punt. Ja, dat ben ik gauw uit lul. Ja, weet je, maar iemand die... Er zit daar een mens achter. Dus ik probeer er altijd wel, zeg maar, echte mensen van te maken. En niet alleen maar de grote lijn van... Jij bent boef, ik ben boef. Dus, want dat vind ik namelijk zelf ook leuk om te doen. Dus ik probeer altijd wel want ik geloof dat in zelfs de grootste klootzak zit ook ergens een goed mens. Al is die er bijna niet meer. Maar dat stukje goeie in zelfs de grootste klootzak probeer ik dan in mijn rol te vinden. En dan nog die grote klootzak met heel veel plezier te spelen. Maar er altijd wel echte mensen van te maken. Ja, precies, ja. Nou ja, dat gaat ook om het leven. Dat probeer je natuurlijk echt te vertolken. Ja, en hoe mens wie Uziepener en Amy Winehouse. Ja. Boeiend persoonlijkheid. Zo, potverdikkie nou. Had het helaas net heller. Nee, wat een verdriet niet. De rock'n'roll red race, ja. Zo neem ik het maar even. Ja, waarom Amy Winehouse? Maar nou ja, ik dacht... Dat je de meeting ik wat doen, hè? Ja, het is een goede brug naar mijn theatervoorstelling die ik heb gemaakt eigenlijk over mijn hele turbulente verleden. En dan specifiek in combinatie met drank en drugs en verslaving. En dat zijn een van de mensen die geweldig interessant persoon, maar ook heel
verdrietig. En dat ik denk, ja, weet je, die is gewoon kaart kapot gegaan aan ook de fame, maar ook ja, de drugs, weet je. Dat je denkt, nou, dat is een goede sprong naar mijn theatervoorstelling. We gebruiken ook het nummer in de voorstelling als inloop. Dus ik denk, nou, dat is een interessant bruggetje. Daar kunnen we het ook meteen over hebben. Ja, want hoe vier je van het breekpunt hoor? Hoe bedoel je qua breekpunt? Is het bij Span West, de stomvallershoes, definitief of niet? Ik ben wel echt meerdere malen bij het Poortje van de Dood weggehaald. Dus coma gelegen met overdose in het ziekenhuis. En dan... Dus je is net 4 van 1 jaar in dorp. Nee. En ik was toen in die tijd zo knettergek dat ik buiten stond. En ik had de plakkers nog op mijn lijf. En mijn eerste gedachte was... zo, nou is het een borrel. Weet je, maar ook dat ik wakker werd in het ziekenhuis. Dat ik denk van... jeetje, waar ben ik? Ik ben hier. En dat ik denk van... wauw man, ik heb een topnacht gehad. Ik denk, holy... Dus dat was wel... ja, en ontstoken of vlees, klieren. Dus ik zoop whisky als water, joh. En het drank... De alcohol heeft uiteindelijk mij uitgekozen, zeg maar. Dus alcohol is my drug of choice. Ik ben een gelukkig hersteld alcoholist. Maar eigenlijk ook jarenlang een soort van lopende apotheek geweest. Toen dat ik in een afkeerkliniek zat en ik was 2 weken nuchter... heb ik nog in die 2 weken groen licht gegeven 's nachts. Want zo erg was het wel, dat idee. En, dus ik heb voor alle andere dingen ook heel erg mijn best gedaan... om daar ook echt verslaafd aan te raken. Wat ik misschien ook wel was. Maar drank heeft mij gebroken. Of in ieder geval mijn knieën gebracht, laat ik het zo zeggen. Wat was toen een ongelooflijk negatief zelfbeeld halen, denk ik altijd. Alles was vrij zwaar op de hand. En het sociale drinken... Ik kan me dat eigenlijk ook niet herinneren dat ik dat heb gedaan. Ook met blowen niet. Het gaf... het haalde altijd iets bij me weg. Weet je, drank doet gewoon voor mij wat het moet doen. En dat is, het zet mij uit. In ieder geval alles wat te veel is in mij. En de boze mat? Ja, ik was heel boos in die tijd. Dus wat ik ook zo net ook zei, weet je, alle emoties die ik had van eigenlijk onzekerheid of verdriet, angsten, veel angsten, die vertaalden zich bij mij allemaal in één bakje. En dat was boos. Maar dan kom je in een rare twist terecht in je leven. Want weet je, als ik tegen jou zeg van... hey, dit is er nu gebeurd tussen ons en dat maakt mij verdrietig... dan hebben wij een heel ander gesprek. Maar als ik tegen jou zeg van... hey, er is dit tussen ons gebeurd en ik ben boos op jou... en fuck jou, eikel... dan hebben wij dan bereiken wij elkaar nooit meer. Dus dat dwingt een oor in een bepaalde positie. Hè? Ja, dus het was altijd... Nodig die je niet om te praten of dwingst die in de verdediging? Hè? Ja, dus ik voelde me nooit begrepen. Maar ik werd ook verkeerd begrepen. Want ik begreep zelf niet wat er in mij aan de hand was. Dus ik stelde de verkeerde vragen. En ik was aan het leven, aan mijn omgeving. En ik was dan altijd heel verbaasd dat ik een antwoord kreeg waar ik niks mee kon. En pas later kwam ik daarachter dat ik dacht van... oh ja, weet je, ik ben zelf verantwoordelijk voor mijn eigen geluk en mijn interne huishouden. Wat is er nou eigenlijk aan de hand? En weet je, het haalt bij mij... Het zet mij uit. Ik word wakker 's ochtends vroeg en ik sta aan en ik heb er of zin in. En dan heb ik het oké. Maar als ik net zo hard aansta en ik heb er geen zin in... en ik heb er echt de shit in... ja, dan ga ik ook wel... Maar ook met het gestrekte been ga ik dan ook de shit in. Ja, het is beide in de 5e versnelling dus. Ja, het is altijd erop. En dat was... als jong mens vond ik dat heel lastig. En nou is het hele puber zijn ook niet een gemakkelijke fase, denk ik, voor heel veel mensen. Nee, voor iedereen, maar die in een stout krijgt met meer dan door. Hè? Ja. Dat blikt maar weg. Ja, en het was altijd... je neemt bepaalde dingen... neem je aan van de volwassen wereld... waar je eigenlijk later zoiets van hebt van... wat een flauwekul. En dat moet je dan ook weer van je af weten te schudden. Je bent nou een man van middelbare leeftijd. Ja, jong. I hate to say. Ja. Maar ik ben nog iets ouder, dus ik doe het. 46. Ja, hou maar op. Waar zit de versnelling Sint-Burg in? Zit hij nog snow dan in de 5e of net? Jawel. Maar ik kan het sturen. Ja. En ik heb geen... Kijk, in mij, in mijn hoofd, in mijn hart, in mijn dingen gaat alles nog steeds
is het nog steeds net zo intens. Het is alleen dat dat wat minder intens naar buiten komt. Dat ik het wat meer kan sturen. Ook wat zo fijn is, ik neem mezelf niet meer zo serieus. En dat is wel een groot cadeau, zeg maar van het ouder worden. Dat je denkt, nou Mat, zo erg is het allemaal niet. Of zo leuk is het nou ook weer niet. Er zit iets betrekkelijks in. Ja, weet je, dat je denkt van... Ja, en als ik dan echt twijfel, dan kan ik het altijd even vragen aan iemand. Weet ik van, hey, volgens mij denk ik nu dit te vinden, maar klopt dat wel? Altijd gelijk krijgen is op een gegeven moment ook... Het is vermoeiend en weet je wint er bij een groot gedeelte van de mensen win je er niet zoveel mee. Ik ben er echt van overtuigd, klinkt een beetje cynisch, maar hè, als je kijkt naar de meerderheid van de mensen, heel veel mensen doen maar wat. En de andere helft is gewoon eigenlijk niet zo slim. Of is slim, maar doet daar niks mee. Weet je, ik bedoel, als je kijkt naar... alleen al de politiek en wat er dit jaar is gestemd. En mensen schreeuwen maar wat, joh. Dat je denkt van... Hè? Hoe dan? Dus, en dat heb ik ook maar... Dat ik denk... Weet je jongens, zoek het zelf uit. Ja. Stik hem erin. Ja. Belangrijke periode van je leven dus. Die ironisch genoeg eindigt in Schotland. Ja. Het land van de whisky. Ja. Ja. Als er hier plak op de wereld is, werk van mijn drankverslaving, is dat in Schotland of niet? Ja, en Ze is nou de space side of niet? daar werd ook gewoon ontzettend hard om gelachen. Oh ja, ik luister het. Ja, natuurlijk. Schotse vrienden die ik uiteindelijk later heb gekregen zeiden van... For fuck's sake, you're going to Scotland Ja. to get rid of your alcoholism. Ja. For fuck's sake, man. Ja, er is nog hier ergens land, is Ierland. Maar ja. Dus dat. Ja. En nee, maar ik ben in 2009, toen dat ik voor de zoveelste keer zeg maar een soort van rock bottom te pakken had. Op eigen kracht vreeg ik me af. Of ben je er heel een beetje hinderstuurd? Nou, ik zat bij... ik ging wel naar dingen toe. Alleen maar om van het gezeik af te zijn. Ik zat in niet zo'n positief huwelijk. Allemaal gedoe, kraakpanden, ellende. Kijk, ik bedoel, zieke mensen trekken ook weer zieke mensen aan. Een hele hoop ruis en gekloot. En ik was ook zwaar aan de kook en meuk. Carrière stuk. Allemaal ellende op ellende. En druk van de omgeving. Uiteindelijk dat ik dacht, nou weet je wat, ik ga wel naar de AA, of ik ga wel dit doen, of ik ga wel naar de VNN en dan ben ik van het gezeik af. Eigenlijk een beetje dat. En, maar daar is wel het kwartje gevallen, totdat ik echt stuk was en iemand tegen me zei van Mats, moet je luisteren jongen, je moet gaan kiezen. Wil je kapot, het mag. Ga maar. Heeft consequenties. Dan zijn dit ongeveer de consequenties en het mag. En als je wil afkicken, maar dan moet je stoppen met alles. Heeft ook consequenties, mag ook. Maar op en af, dat jojo, daar ga je aan dood. Ook, weet je. Toen heb ik gezegd van, nou, ik zat er zo doorheen. Ik was zeg maar lichamelijk, financieel, spiritueel, emotioneel, geest bankroet. Alles was in de nul, voorbij de nul. Toen ben ik naar Schotland gegaan. En daar is de grote verandering in mij begonnen. Voel het Schotse kwartje, om het even heel flauw te sissen. Ja. Voel het er niet een keer of ben je er vaker geweest? Nee, ik heb er 1 keer gezeten, maar dan ook meteen iets van in de 5 maanden. Ja. Dus, en dat kon toen nog, dat kreeg je toen nog vergoed van het ziekenfonds, nou niet meer, maar toen wel. Goddank. En daar, weet je, daar kreeg ik zoveel, maar ook van de juiste mensen hoor, de juiste informatie. Want er was wel in mijn omgeving de juiste informatie, maar dat hoorde ik niet. In ieder geval niet van die mensen. En daar waren een van de dingen die mij aan het denken zetten was bijvoorbeeld van... een Schotse priester die dat tegen me zei. Die zei van Mats, er zitten hier 120 patiënten. En die moeten allemaal heel veel dingen aan zichzelf veranderen. Maar jij hoeft maar 1 ding aan jezelf te veranderen. Kan je dat? Ik zei, nou, top. Dat klinkt simpel. Ja, 1 ding. Ja, nou, wauw. Let's go for it. Ja. Ja, maar wat dan? Hij zegt alles. Alles. Je moet alles veranderen. En toen dacht ik van, oh nee, dit wordt echt een hele hoop. Maar daar ben ik zo dankbaar voor dat ik werd gedwongen en ook niet meer een soort van keuze had om te gaan kijken naar mezelf.
En erachter te komen van ik ben verantwoordelijk voor mijn geluk. En daar moet je gewoon heel wat voor werken. En dat gaat up en down. En met mij is het zo dat... Kijk, verslaving werkt... laat ik het zo zeggen. Weet je, ik heb er niet voor gekozen. Maar ik heb er wel mijn best voor gedaan. Laat ik het zo zeggen. En je gaat een soort van onzichtbare grens voorbij. En ben je die onzichtbare grens voorbij... dan heb je het nooit meer onder controle. Dan zal het alleen maar meer worden. Weet je dan, als ik er dan 1 neem... dan is eigenlijk 1000 is niet genoeg. Dus die 1 is dan te veel. En dan ben je verslaafd. En dan kan je ook niet meer terug. Dus dan is er eigenlijk maar 1 oplossing. Dat is niet meer drinken en gebruiken. Op het moment dat je dat dan weer wel doet... ja, dan is de controle weer weg. Maar dat is mijn zwakke plek. Dus je kan best met een zwakke enkel berg beklimmen. Maar je moet wel even rekening houden met... ik heb een zwakke plek, dat is mijn enkel. Dus ik moet misschien een omweg nemen... of ik moet de boel even goed inpakken. Maar dan kan ik een heleboel doen. Maar ik moet er wel voor zorgen. Mijn zorg daarvoor dragen. Want anders zak ik door mijn enkel. Dat heb ik als ik niet goed voor mezelf zorg... te lang... dan heb ik een fuck-knop. En dan ga je dat ik dan... zeg, stik er maar in... en die knop indruk... ja, en dan fiets ik de drankzaak weer in... en dan is alles binnen no time en naar de kloten. En ik heb daar geleerd en door een 12-stappen-programma... maar ook door goede mensen om me heen... heb ik geleerd wat het leven met mij is. En dat ik altijd wakker word met Mats. En als dat niet goed zit, dan kan ik wakker worden op het strand in Hawaii... of op de maan, dan maak ik kloten uit. Ik moet zorgen dat dat goed zit. Want dan kom ik nooit bij die fuck-knop. Dus dat is het cadeau wat ik heb gekregen uiteindelijk van de verslaving. Dat ik altijd bereid ben om te zoeken naar hulp voor mij. Dus opensta voor verandering als ik me daardoor beter ga voelen. Dus dat was gewoon wel heel hard nodig. Want drank en de drugs was... dat was mijn uitweg. Maar dat werd wel een probleem. En een groot probleem ook voor mijn omgeving. Maar dat was niet het probleem. Het was mijn oplossing. Het probleem Dat zit in jezelf dus. Dat was ik. De boosheid, Ja, het leven niet aankunnen, emoties niet aankunnen. Weet je, je wordt geboren en met een bepaalde blauwdruk. En die heb je. En mijn blauwdruk is dat ik... ergens in mijn blauwdruk zit een dingetje. Dat ik ben gewoon snel overprikkeld. Maar ik ga ook heel hard op prikkels. Weet je, dus het is een rare combi. Dat ik de hele tijd mijn eigen dopamine wil aanmaken. Er moet altijd beweging in zitten. Het moet schuren. Weet je, want dan heb ik het gevoel dat ik... dan ga ik lekker. Maar ik kan er ook niet zo goed tegen. Want ik ben eigenlijk heel snel overprikkeld. Dus dat is de hele tijd schipperen erin. Maar als je dat niet weet, ja, dan ga je daar blindelings in. En nu is dat oké. Ja. Maar ik weet het wel. Dat ik denk van... oh ja, ik zit vol. Nou, dan moet ik even een punt zetten. En dan is het jongens even prima. Mooi geweest even. Ja. Je bent heid. Ja. Maakt het die dat net verschrikkelijk angstig? Dat een van die bijen van die hetzelfde had? Nou ja, ik had met mijn dochter dat... die is nu 18... dat ik ben aan het rommelen op een kamer. En dan mag ik gewoon, ik bedoel, whatever. In mijn hoofd is dat nog steeds mijn kleine meisje. Ik rook het al. Ik denk, verdikke me, ik ruik skunk. Wat is dit, jongens? En toen vond ik skunk op een kamer. 3 gram of zo, weet ik veel. En ik denk, oh shit. Wat nu? Paniek. Ja, wie paniek? Ja, en ik denk, oh nee. Nou ja. En ik wist wel dat ze het al wel eens had gedaan. En want ja, wie doet dat niet op die leeftijd? Dus ik had iemand gebeld. Ik zeg, hey, moet je luisteren. Ik heb dit gevonden op de kamer van mijn dochter. Hoe ga ik hiermee om? Ja? Maar die zei alleen maar tegen mij, Mats, wat doe je op haar kamer? Ik zei, nee, je hoort me niet. Ik heb dat gevonden. Hoezo, wat doe ik op haar... Nee, je hoort mij niet. Mats, wat doe je op de kamer van je dochter van 17? Heb je niks meer te zoeken. Het is niet meer je kleine meisje. Dat is haar privédomein. Dus wat ga je nu doen? Ja. Ik zei, ik ga helemaal niks doen. Nee. Nee, ik ga het er niet over hebben. En op haar 18e verjaardag hebben we het er uiteindelijk over gehad. Ik zei van, nou, ik rook dat. En toen heb ik dat gevonden. En dan heb je daar een gesprek over. Maar in de kern daarvan, wat ik me realiseerde, zij is niet mij.
En Nou ja, het is een kwestie van vertrouwen. ja, Dat is het spreken van, hey, doe mij op die eigen keer, maar in eigen wereldje creëren, in eigen bubbel. loslaten. En daar bloedt hij of men, maar daar bloedt wij al. Ja, en ik heb ervoor gekozen om de deur open te houden. Je mag altijd komen praten. En ook als jij met vriendinnen gaat stappen en er gebeurt dus wat dan ook. Je mag me altijd bellen. Ik sta er binnen een half uur, ik spring in een auto, haal je op en dan no questions asked. Ik red jullie allemaal, ik haal je overal vandaan en we lullen nergens over. Nee. Maar het is net de vijfde versnelling, de ADHD'er, die mats wie dat is bij die band waarom just? Nee. Ik kan me voorstellen dat dat een grote angst is. Van, als ze maar net zoals mij wordt. Ja, en dan denk ik, als dat zo komt, dan ben ik er. Maar die zei, ja, hast u die hele leven al dat hoorn of net? Ja, maar die kinderen van mij hebben dat niet zo intens als ik. Alle drie niet. En, Ik kan me voorstellen dat het een opluchting is. ja. Nou, mijn grootste angst was bij al mijn drie de kinderen van... Hey, er wordt een kind geboren en heb je dan angst? Laat het alsjeblieft niet. Of laat het alsjeblieft niet, zus. En ik dacht altijd van... het lijkt me vreselijk om een kind te hebben wat geen humor heeft. Want dan heb je het zwaar. Want dan kan je niks relativeren. Weet je kan... Zo maar zeg net leuk, hè? Is toch altijd zonder humor? Maar je kan hartstikke lelijk zijn. Maar een heel goed gevoel hebben voor humor. Dan reken je het ook wel. Want dan ben je altijd weer even net iets lichter. En weet je, dan is het leven niet zo zwaar. En dat hebben ze alle drie. Dus die hebben alle drie een goed gevoel voor humor. Drie totaal verschillende kinderen. Cliché, maar waar. Het is echt het mooiste wat er is. Echt het allermooiste wat er is. Daarnaast hebben we muziek. Ja. We hebben hem met Amy Winehouse, Rehab. Ja, dat moet duidelijk wezen. We gaan terug naar een artiest... die we beide toevallig heel goed vinden. Ian Siegel. We hebben hier al eens de gast in Noorderwien. Jern Verlien en nog net zo heel lang geleden... hebben we nog een soort van privéconcert met hem meemaken. Ja. Doe best erom. Ik hier een paar whiskies te vol op. Maar ja, dat mocht bij deze muziek ik volgens mij. Helemaal goed. Helemaal goed. Ja, ik vrees die toch. Ian Siegel. Waarom? Een Britse bluesmuzikant, maar even ze draait er tussen al een hele tijd mee. Ja, en een boeiend levensverhaal. Dan druk ik me ook nog heel voorzichtig uit. Ik heb deze artiest leren kennen via onze gezamenlijke grote vriend Rinto. Ja, Rinto Bekkema, de tattoo artist in Burgum. Ja, en die ook een jarenlange goede vriend is van mij, waar ik heel blij mee ben dat ik dat hardop mag zeggen. En eigenlijk via Rinto en via de Suckers for Sad Songs ben ik zo in die hoek terechtgekomen. En ik dacht, het is leuk omdat we in de shop van Rinto toen zo'n geweldig concert hadden gehad. En het is echt een hele goede artiest. En het gaat diep. Het gaat echt ergens over, weet je. Dat ik denk, ja, dat past ook wel bij mij. Nou ja, Ian Siegel is natuurlijk ook wel rock bottom. Hè? Zo, die heeft hem ook wel knap gepakt, hoor. Ja, die leeft nog steeds van de muziek overigens. We beginnen even draaien. Praten we straks verder over de muziek. En het lippen van mijn gast van Joertes, Mats Wittemans. Are you for real? Well, the time is now upon you, just like they tried to warn you, when everyone you love will turn away. The Fear, Ian Siegel, fantastische bluesmuzikant. Speelt uiteindelijk over de hele wereld, wel vaak in Europa en in Nederland te vinden. Stier op het listje van mijn gast van Joert, Mats Wittemans. Hij is acteur, had zijn eigen theaterproductiebureau opzetten. Had een geweldige cv opgebouwd. Maar probeerde het gewoon mensen onder het acteren te krijgen. En had daarmee ook een link met mensen die het nou helaas op een verkeerde manier niet nice binnen. Dan hebben we toen de Gaza. Daar komen we straks nog wel even over te spreken, Mats. Toch nog even over dit nummer, The Fear. Ja. Waarom specifiek dit nummer? Ja, ook weet je, het gaat ook weer over verandering. Het gaat ook weer over verantwoordelijkheden nemen voor de dingen waar je zit. Jezelf aan kunnen kijken en dan zeggen van oké, ik pak mezelf beter, we gaan het anders doen. Maar ook dit nummer, omdat ik, en wat ik zeg, weet je, we zijn samen bij dat ontzettend leuke concert geweest. Allebei goede vrienden van Rinto. En het zijn nummers die me raken, die echt ergens over gaan, weet je. Daar kan ik kan daar herkenning in vinden, maar ook daarin mijn plezier en mijn rust. Ik lees een column van die skreun hast. Daar vertelt dat je al een tijdje werkt met theatermakers in Gaza. Ja. Daar gaan we aan even verder op praten, maar daarbij zie ik een hele mooie opmerking. Zo van,
Een van de studenten zei op een gegeven moment: ik maak toneel omdat het leven niet zonder mag en ik niet zonder kan. Doe die mentaliteit in Nederland wordt kwijt, vertelt ze in die column. Ja. Straks even hoe de Gaza en die jongens en hoe ze erbij kwamen best. Maar ben dat van die momenten die in het leven net west. Ik bedoel, je kijkt door die verslaving, maar ik dit van. Dus denk je, even wekker worden. Ik moet eens even nadenken, waarom doe ik dit? Ja. En bij welk doel? Ja, nou, ik was daar en... Hoe is dat te Lorenkamers trouwens? Even het verhaal rond de mij. Nou ja, ik ben uiteindelijk gevraagd om daarheen te gaan. Want er was een soort samenwerkingsproject vanuit Groningen, Jabalia Groningen. En er zaten allemaal theatergroepen bij, Houten Huis. En die waren met The Theater Days Productions in Gaza, hadden ze een samenwerking. En toen hebben ze mij gebeld van, goh Mats, zou jij daar willen werken? Les willen geven, helpen regisseren. En toen heb ik het geluk gehad dat ik daarheen mocht. En daar ben ik zo dankbaar voor dat ik dat heb mee mogen. Nou ja, er komt Mesentje dus die bij daar even op een knopje drukken. Zo van... Ja, want de noodzaak daar is namelijk heel erg groot voor theater. Want ze werken ook met heel veel jonge kinderen. Er was een jongetje die kon door oorlogstrauma... had hij al jaren geen woord meer gezegd. Maar die kwam daar en binnen eigenlijk een aantal maanden deed hij een hele monoloog. Omdat er een plek en een plaats is en een ruimte is om te kunnen dealen en met je gevoel. En ook, weet je, als zij zeiden van, oké, wij hebben volgende week een theatervoorstelling, dan stond er een rij tot aan het einde van de straat. Ik mag blij zijn dat er een 80 man zitten. Weet je, want er is zo'n noodzaak tot het communiceren met elkaar en het praten met elkaar. En het verhaal vertellen. En het verhaal vertellen, dat weet je, ook een aantal van die jongeren waarmee ik heb gewerkt, super toffe kerels, die zeiden, ja maar Mats, als ik hier niet had gezeten, dan had ik echt iets anders gedaan. Dan had ik een wapen opgepakt. Of ik was, weet je, want we worden hier zo onderdrukt. Het is hier zo benauwd, want ik woon in een openluchtgevangenis. Ik mag nergens heen, weet je. Iedereen zit hier vast. Hoe wil dat verdij? Nou, het was natuurlijk in de franke, vrije wereld, is het worst. Wat het is je snapt waar je heen gaat, maar je begrijpt het niet. Nee. Het is een beetje Basje en Adriaan. Ik snap het wel, maar ik begrijp het niet. Maar ik zat daar en ik heb toen twee nachten, we waren aan het repeteren. En toen zei ze, Mats, je gaat naar je hotel, dat is een safe zone. Maar er wordt zometeen gebombardeerd. Ik dacht, oh shit man, ja, ik ben in Nederland, ik weet niet wat dat dan is. En ik hoorde de vliegtuigen, ik hoorde de bommen vallen, maar ik hoorde ook op de achtergrond de ijskookkraam nog. En er werden nog aardbeien verkocht op het straatje. Dat ik denk van, oh, dit is weird. En ik kwam in het hotel, 's middags, en een hele vrolijke man in het Marna-huis. En ik geloof dat het nu helaas is plat gebombardeerd. En die hoteleigenaar die komt naar me toe en zegt van, yes. Well, it's gonna be fine, it's okay, but you have to take away the bed from the window and open the window, because it may be possible that all the glass comes in. En dat ik echt dacht, ik lag 's nachts Harry Potter te lezen, Harry Potter 4, en het hele hotel trilde. En je hoorde die vliegtuigen komen, en het was maar echt anders dan in de film. Dat ik denk van, dit is voor mij zo onwerkelijk. En dat was niet te vergelijken met nu, hoor. Dat was echt... iedereen was er heel relaxed onder. Ik zei, het is oké, dit hebben we om de zoveel tijd. En dat waren echt heftige bommen. En nu is het keer 100. En dat ik dacht dat ik wat verkeerds had gegeten. Ik moest meteen aan scheiterij. Ik kwam echt alle kanten. Ik dacht, fuck, heb ik nou? Hebben we dit? En toen kwam er een oude technicus. Die kwam naar me toe en die zei van, ik hoorde dat je aan de scheiterij bent. Hier heb je van... Hier heb je Norrit, maar echt heel veel. Strippen Norrit. Hij zegt, dit is hoe jij reageert op oorlog. Stress. Ja, dit is hoe jij... Dus je hebt geen angst. Ik was ook heel relaxed. Maar hij zegt, dit is hoe jij lichamelijk reageert op dat. Ik heb alles meegemaakt hier in Gaza. En ik hoef maar 1 bom te horen en ik ben aan de scheiterij. Ik ben voor de duivel niet bang. Maar ik hoef 1 bom en daar kan ik niks aan doen. Ik kan het niet tegenhouden. Dus ik kwam even zakken vol met Noorden. Hij zei, vreet maar, want dit gaat nog wel even door. En toen heb ik 2 dagen daar gezeten. En die jongens mij pesten. Want dat was voor hun... en dat was wat me ook heel erg confronteerde. Alledaagse kost. En het waren echt heftige bommen. Dus alles trilde. Viel dus die net een soort alien uit een andere wereld bij? Ja, ook dat. Maar ook... Je met taal communiceren, maar
toneel, met taal, met gevoel. Met Maar je dan handen. nog een keer in een totale woorden. Doe pak ze op een gegeven moment toch die koffers weer naar huis. Ja, en dat was een heel pittig moment. Wat ik nu ook weer heel erg terugvoel. Ik ging weg en zij bleven. Veel die schuldig dan? Ja, het is oneerlijk. Dus, en het is niet dat ik daar wat aan kan doen. Wel probeer daar iets aan te doen, hoe klein het dan ook is. Maar het is oneerlijk. Je stapt gewoon die openluchtgevangenis weer uit. En ik wist toen dat ik afscheid nam van een aantal mensen daar... en nu helemaal, van ik ga jullie niet meer zien. Want wat er nu gebeurt, dat gaat hopelijk nooit gebeuren. En het is nu toch gebeurd. Dus dat is... En ik heb nog steeds op en af contacten met hun. Ja, dat is onbeschrijfelijk. Ja, dat kun je je net voorstellen. Hè? Nee, Absolute hel waar die mensen in. een goede vriendin, die heeft, haar oudste is zo oud als mijn jongste, 10. 3 kinderen, alle 3 zwaar verbrand, man zwaar gewond, huis helemaal weg, maar alles weg. Dus ze zegt van Mats, onze kleine geheimpjes in de hoeken van het huis zijn ook weg. Maar ook de foto's van mijn ouders. Maar ook mijn papieren. Dus ik kan niet meer aantonen wie ik ben. Die krijgen een telefoontje als ze geluk hebben. Je hebt 5 minuten. Dat is een telefoontje uit Israël. Je krijgt 5 minuten en binnen 10 minuten ontploft het hele huis. En daarna de hele straat. In dit geval. En dat is ongelooflijk. Het wie je natuurlijk vaak wat er nou gebeurt. Ja. Door wie is lulk in die jeugd? Ben dit echt lulke mensen op de rest van de wereld dat zij on hun lot oerlitten worden? Of hast dat nooit field bij hun, die emotie? Ik kan me zo goed voorstellen dat ze lulk zijn op de hele wereld. Nou, het is meer een soort hele grote teleurstelling en machteloosheid. En natuurlijk heel veel... Want de hele wereld zit er naar te zien. En doet niks. Zo'n de oorlog weer Ja. los, maar de hele wereld zit er al 40 jaar naar. Maar natuurlijk zit er heel veel verdriet en woede. Maar ook gewoon dat denk je, maar waarom? En kijk, en ik zat natuurlijk in een hele specifieke bubbel daar. Vanuit theater. En ik ben er met heel veel liefde ontvangen. Maar het is zoveel onrecht. Dat wat zij ook zeggen, weet je, van jongens, waarom worden we niet gezien als mens? En wat gaat hier nou mis? En wat is het verschil met jou daarbuiten en met mij hier binnen? Want helemaal niemand die ik daar heb ontmoet en mee heb gewerkt met is pro-Hamas bijvoorbeeld. Maar andersom ook met de Joodse mensen die ik weer heb leren kennen in Jeruzalem. Helemaal niemand is pro-Netanyahu en voor deze oorlog. En toch gebeurt het. En toch gebeurt het. En dat je denkt van jongens, wat een zoveel onrecht. Dat is ongelooflijk. En ik weet ook van heel veel jongens niet meer of dat ze leven. En ik ben de hele tijd aan het kijken. De enige communicatie die ik dan nog heb is via bijvoorbeeld Facebook of Instagram. Ik kijk de hele tijd alsof er groene puntjes te zien zijn, want dan weet ik dat ze nog leven. En ik spreek berichten in, stuur hartjes en dingen en dan komen er weer verhalen terug. Eigenlijk al meteen aan het begin waren er al, vooral die jongens, toen was het net losgegaan en die namen al afscheid van mij. Die zeiden, Mats, dit gaan we waarschijnlijk niet overleven. Want het wordt zo heftig en zo heftig heb ik het in mijn leven nog nooit meegemaakt. Ik neem afscheid van je. Maar wil je wel over mij blijven praten en wil je terugkomen naar Gaza, ook al als wij er niet meer zijn? Dat je denkt, holy shit, man. Was dat ook echt? Ja, ik ben heel lang bezig geweest want ik wil een theatervoorstelling maken. En met hun. En daar hebben we ook al geld voor gekregen vanuit de gemeente Groningen. Maar ik werd op een of andere manier door Israël het land niet meer ingelaten. Dus toen hebben we dit jaar nog gerepeteerd in Cairo. Met de 2 artistiek leiders. En met Muriel hier uit Amsterdam zijn we er met z'n tweeën heen gegaan. Die doet al jaren al heel veel dingen samen. En met Lisbeth Koolthof in Gaza. Weet je, echt al 20 jaar. Dus ik ben echt enigszins vers komen aanhaken. En we hebben daar gerepeteerd. Een heel mooi concept voor een voorstelling. En wij zijn toen ook weer naar Nederland gegaan. En zij zijn weer terug Gaza ingegaan. En ik blijf met hun, in ieder geval met Rafat, goede vriend van mij, de artistiek leider van de Theater Race Productions, blijf ik in contact. Maar du hast geen idee, waarom is er al net in meest?
Nou, ik mag van Israël niet Gaza meer in. En ik weet niet waarom. Je hebt zeg maar drie mogelijkheden. Eén is ja, je mag. De tweede is dat je krijgt te horen waarom je niet mag. En het derde, dat is de allerergste, dat je helemaal niks hoort. En ik heb dat alleen maar gehad. Dus we hebben achter elkaar geschreven. Weer in hetzelfde stramien als de eerste keer dat ik erheen ben gegaan. Ook weer via theater het verwerken van oorlogstrauma. Lessen geven, enzovoort, enzovoort. En mijn vermoeden, maar dat is speculeren. Mijn vermoeden was, dit hing al in de lucht. En ook in die periode dat ik erin wou, vlak daarna zijn er ook weer hele heftige bombardementen geweest. Dus die waren al bezig met van we willen geen pottenkijkers. We willen geen mensen van buiten nu Gaza in, want het broeit. Het broeit, het broeit, het broeit. Ja, en op de voorzitter van de Leeuwarden Krant, het Nieuwsblad van het Noorden, of misschien een landelijke krant, maar net komen te staan. Bekende Nederlandse acteur komt om het leven in Gaza bij een bombardement van de club van Netanyahu natuurlijk. Ja. Hè? Dus ja, dit is speculatie hè, natuurlijk. Maar... Ja, maar ook omdat ze niet willen dat je dingen ziet. Dat ze... weet je, het is... maar het is echt onbeschrijfelijk hoeveel onrecht er is. Weet je? Dat we met z'n allen schreeuwen van nou, we zijn tegen genocide, tegen discriminatie, tegen apartheid, enzovoort, enzovoort. Maar het gebeurt daar. En we kijken ernaar en we doen niks. En ik heb daar ook we hebben met Theater voor Gaza, heel veel theaters en schouwburgdirecteuren hebben een hele prachtige brief opgesteld van hey, wij willen een avond hier zijn. En het gaat puur om het vragen, ook aan de Nederlandse politiek, steun, staakt het vuren, weet je, steun de vrede. En, maar heel veel mensen durven het niet. Heel veel theaters die durven er niet op te reageren. Zijn ook wat slaafs, vind ik, naar onze overheid. Maar, want je krijgt dan woorden zoals, ja, maar het is ingewikkeld. Dan denk ik van, nou ja, maar onder dat woord ingewikkeld ligt een schreeuw om menselijkheid. En weet je uitspreken voor vrede of je uitspreken tegen geweld of een staakt het vuren, dat is voor mij niet een politiek statement. Het is een menselijke plicht. Weet je, dat is wat je als mens zegt. En een staakt het vuren is voor beide partijen, kunnen beide partijen rouwen. Maar dan pas ook kan je weer praten. Zolang je elkaar de hersens inmept, kan je het vergeten, dan wordt er niet gesproken. Dus eerst moet rust in de tent komen. Dus dat is voor mij echt een menselijke plicht om uit te spreken van hey, jongens, dit kan niet. Maar er zitten heel veel ingewikkelde dingen in, zeggen mensen dan weer. Dan denk ik van ja, maar hoezo? Ja, maar als je zegt van je bent tegen Netanyahu, ja, maar dan ben je tegen Israël en het Joodse volk. Dat ik denk, nee, dat is gelul. Die man is een fascist. Maar dat zegt niks over mij dat ik iets voor of tegen Joden. Wat een onzin. Daar gaat het niet om. Ik kies altijd de partij van de mensen die zich niet kunnen verdedigen. Fuck de vlag, fuck de religie, fuck de grens. Dat hebben we allemaal bedacht. En dan zijn we ook allemaal de sjaak. En dat zijn afspraken. Maar ik als Mats persoonlijk, maar ook met heel veel mensen met mij, denk ik van ja, maar dit is onrecht met een groep die zich zo niet kan verdedigen en die hier ook niet voor heeft gekozen. Want ja, weet je, die vreselijke aanslag van de Hamas zijn nu, weet je, het dodental is al over de 20.000, ga maar door. En het zijn heel veel kinderen. Het is echt, ze zijn gewoon systematisch Gaza aan het leegvegen. En ja, dat je denkt van jongens, dit is niet meer een politiek gesprek. Dit is een gesprek over menselijkheid. En willen wij als mens zijn hier naar kijken? Of gaan we er iets tegen doen? En spreken we ons uit? En dat is op een of andere rare manier, gaat het om Gaza, dan denkt iedereen, ja, maar dat zijn die rare woestijnmensen. Daar gaan we niks mee doen. Maar ja, is het de Oekraïne, het zijn toch allemaal witte mensen, komen er hierheen. En dat kan allemaal niet. En gedoe. En terwijl het onrecht, weet je, het is in Gaza veel en veel erger dan wat er gebeurt in de Oekraïne. Maar onrecht is onrecht. Dus dat is niet te wegen. Dat moet gewoon niet gebeuren. Dus spreek je daar tegen uit. En ik heb daar natuurlijk een persoonlijke band mee, omdat ik daar mensen ken. En echt hele leuke mensen. Dat je denkt,
Holy shit, man. Ook dat, je snapt het als je erheen gaat, maar als je er dan in zit, je begrijpt het niet. De machteloosheid, die grijpt me om de strot, joh. Dat ik ben na een tijdje ook gewoon geïmplodeerd. Omdat ik anders gewoon... Weet je, dat ik denk, jongens. En je hebt, weet je, de Freedom Theater. Een heel beroemd theatergezelschap. Het beroemdste theatergezelschap van Palestina. En het hele theater, ze zijn dat binnengevallen. Ze hebben iedereen gearresteerd. Without any fucking reason. Het hele theater van binnen in elkaar gestompt, geslagen. Zitten allemaal vast. Al die dichters, dansers, theatermakers. Of dat ze eruit komen leven, we weten het allemaal niet. Niemand kan er wat aan doen. Niemand weet waar ze zijn. Ze zijn allemaal verdwenen. Zitten allemaal ergens vast. Terwijl dat zijn overduidelijk... zijn het geen de grote terroristen... waar wij hier in het nieuws de hele tijd mee bestookt worden. Dat je denkt, jongens... maar dit kan toch niet? Het gebeurt. En het gebeurt. En dan is het argument... Ja, maar het is wel... het is, de politiek, het is ingewikkeld. En er zit er natuurlijk ook bij... Kijk, vanuit de politiek is het een beetje zo dat... wij hebben dat Tweede Wereldoorlog verleden. Waar we, voor een groot gedeelte van Nederland... ook niet zulke goede mensen waren... naar de Joodse gemeenschap. Dus het is lastig hoe dat zit. En er zit zoveel geld daar in dat hele Israël-stukje. Weet je, dat is ook het schoothondje van Amerika. Er zit gas en van alles. Ja, Nederland die zit daar... Belangen, hè? Ja, terwijl het zijn gewoon oorlogsmisdaden die daar nu gebeuren. En dat hele politieke gesprek... Je moet het gewoon elkaar niet aandoen. Dat. Maar ook heel veel... Weet je, een ander Joods geluid spreekt zich ook heel erg uit. Van, hé jongens... Zo'n Netanyahu is het slechtste wat eigenlijk ons Joden is overkomen. Want dit is niet wat wij willen, weet je. Maar ook in Israël is het... Weet je, de mensen die protesteren tegen dat regime... die worden ook met grof geweld tegen de grond aangemapt. Dus hun eigen volk, hun eigen mensen... die zeggen, maar dit willen wij niet... die worden allemaal de bek gesnoerd. En wij krijgen naar buiten van... we moeten ons verdedigen. Tegen wat? Tegen baby's, tegen dingen. Die mensen hebben niks. Die maken die bommen op de keukentafel... omdat ze niks anders kunnen doen. Weet je, en als je heel lang onderdrukt wordt... en je wordt heel lang getreiterd... wat natuurlijk al 70 jaar lang is... Kijk, de Nederlandse politiek kan niet nu zeggen... wat daar gebeurt in Gaza, dat kan niet. Want dan geven ze namelijk toe dat in de afgelopen 75 jaar... dat al eigenlijk niet komt. Dus ja, dan hebben we er met z'n allen een probleem. Wat hebben we dan gedaan de afgelopen 75 jaar? En in de kern is het voor mij menselijkheid. Het ene mens doet het andere mens. Gaat niet om ras, gaat niet om geloof, gaat niet om grenzen, vlaggetjes. Het ene mens doet het andere mens onrecht aan. Dat is iets wat ik niet kan goedspreken of tolereren. Ik zeg, nee, dat gaan we niet doen. Geweld op die manier gaan we niet doen. Punt, einde verhaal. MC Abdul. Ja, echt een baasje. Maar zoveel respect voor een hele jonge rapper uit Gaza... die ook rapt over zijn... Nou ja, je ziet in die clip ook dat hij staat in de puin en in de ellende. Staat hij er heel stoer. Best slim zichzelf uitspreken. En daar heb ik heel veel bewondering voor. Ook omdat het... ook hij is een groot gedeelte van de jeugd van Gaza. Dus het is mega flexibel ook. En mega sterk. En heel dapper mannetje. 2 million prisoners living in this location, shouting at the wall, but nothing is ever changing. That's life under an occupation. Mothers mourn, fighting with grief. White sheets cover bodies that lie on the streets. Buildings turn to ash, but my mind is made of steel. So it doesn't take much for me to heal. MC Abdul en Shouting at the Wall. Jote gast, Mats Wittermans. Hij is acteur, belutsen dus bij onder oren Gaza. In dit geval vooral het leed van de mensen. En dat had hij super al even uitlijn. Drok mij al je vaststellings. Het brengt de maar zeker weer in Friesland bij The Meeting. De oorleding had hij eigenlijk ook al wat over verteld. Toch even hoe dat acteren vrij. Hè? Ja. Bezit er een heilige graal voor een acteur? Nee, het heeft ook te maken met smaak en dingen. Maar ik denk dat weet je, eerlijk en oprecht is voor mij wel de weg om het te maken en om het te doen. En ik
probeer vragentoneel te maken en geen vingertoneel. Dus ik ga niet lopen zeggen, oh, ik weet het zo goed. En jullie... Nee, ik wil vragen stellen en ik wil op zoek gaan. Het is voor mij ook zoeken en dat moet op dat toneel. En het ook niet weten is het denk ik een interessant iets om theater over te maken. Hoe verhoudt zich dat tot penose, Mokromafia? Dat ben series, dat is Ja. camerawerk. Dus dat is natuurlijk... Kleinere rollen ook en ik heb wat minder te zeggen. Weet je komt in een soort hele grote machine terecht. En Is dat leuk? Of Ja, ik zijn vind het al heel leuk? ik vind het allebei heel leuk. Maar het is het verschil tussen... Je moet het zeg maar zien. Het filmen is sprintjes trekken. En theater maken is marathonrennen. Dat is het. En dat is allebei leuk om te doen. Maar het is allebei eigenlijk een andere tak van sport bijna. Maar toch is het hardlopen. Dat. Hoe dreig, of juist net, wie het om in dat circuit te lonen te komen? Ja, dat is ook langzamerhand gegaan. En het zijn twee verschillende werelden. Ook een hoop op- en aanmerkingen over natuurlijk. Over de filmindustrie en ook over de theaterindustrie. Want we staan ook al heel jong bij, hè? Met Ja. Fort Alpha. Ja, Wie dat de eerste stappen op het, Ja. op het ja dat was meteen... tv-werk, zeg maar? Ja, dat was meteen raak. Ik was vrij jong en ik werd overal op straat herkend. En zakken vol met fanmail. En, Hoe wist dat te lonen kwam? Nou, ik kwam via de Noordelingen. Ik heb auditie gedaan. Die rol heb ik gekregen. En toen zat ik in Fort Alpha. En toen was het... Ja, ik kwam van de moeilijke jongensschool. En in één keer was ik... Wie is de held? ja, Otto de held. En nog wat ik herkend voor wat ik dat toen heb gedaan. En ik ben wel daardoor ook naast mijn schoenen gaan lopen. Er even overheen geklapt. Hele rare situaties meegemaakt. Dat je denkt, hoe dan? Dat ik de raarste, denk ik, maar dat was wel een leuke anekdote. Ik zat in de Korsakoff in Amsterdam in die tijd. Ik had nog dreadlocks en dingen en weet ik van me wat. En ik kom in een gesprek, een hele leuke meid, bloedmooie meid. Gezellig en top en nou wauw, een beetje chance. Nou, ga je met me mee naar huis, een kamertje. Oh wauw, te gek. Nou, er gaat vanavond van alles gebeuren. Yes, dat is wat je wil in het leven. Helemaal op die leeftijd. Nu nog trouwens, maar goed. En... Ik kom op dat kamertje van haar. Hangt daar een poster van mij uit de hitkrant. En dat was heel freaky. Ik denk van, wow, moet ik nou seks gaan hebben met deze dame? En ik kijk naar mezelf, de poster. Ik ging jezelf boven de bed. Oh my god. Het is heel freaky, maar ze is wel echt heel mooi. En ik heb ook wel een stevig slok op. Fuck it, we doen het toch. En dan sneak ik 's ochtends vroeg gewoon weg. Yay. Dat was fucking awkward. Nou, dat soort dingen, ja. Ja. Maar dat is een soort glamour, glitter, stardom leven. Ja, even heel kort. Ik dacht ook meteen van dit blijft mijn hele leven zo. Nou, dat was echt niet zo. Want op het moment dat het niet meer op tv is, iedereen is je ook binnen 3 maanden weer vergeten. Maar dat was wel echt even out of the box, ja. Handtekeningen, foto's, overal herkend worden, fanmail, dit soort dingen. Posters. Is dat hoe droomt? Hoopt is dat? Of is die hoe kan? Dit is mij echt overkomen. Ik dacht van dat gaat nooit zeg maar, gebeuren. Of daar ben ik in ieder geval en nog langer niet. Want ik was echt heel jong. En echt binnen no time zat ik helemaal daar. En totaal niet voorbereid of in begeleid of whatever. Dus ik was out of the box. Ook denk ik niet heel gezond. Wel helemaal te gek, maar of dat gezond is voor wie dan ook, weet ik niet of dat gezond is. Nou ja, zeker op jonge leeftijd vaak. Ja. Ik bedoel, dan komt het natuurlijk in een soort hemel te lonen, maar dat kan ik heel gauw de hel worden. Hè? Ja, en mensen zijn mensen, dus ze naaien je ook bij kop en kont als je niet uitkijkt. Ja, dus dat. Oh. Ja. Maar ja, fantastische tijd. Hoe best eruit kwam? Ik bedoel, best land uiteindelijk weer in het noorden of zo? Of ging het toen wel richting die verslaving al? Nou, ik was al wel dat ik al knap blode in die tijd. Dat is begonnen op mijn 14e. En toen was voor mij dat blowen en dat drank, dat zat nog in de tijd dat goed was. Weet je, dat het in ieder geval het mij gaf wat het moest geven enzovoort. En ik ben me daar tegen dat hele beroemd zijn en bekend zijn overal op mijn manier ook weer tegen gaan afzetten. En ik zat al in de hardcore muziek en in de punkmuziek en in het kraken.
Maar dat werd eigenlijk steeds meer. Want je bent een soort van public domain. Dus wat ik ging doen was van steeds heftige kleden, dikke zware oogschaduw. En, dan had ik weer mijn pols gebroken, dikke piercingen. Dus eigenlijk steeds meer naar buiten toe, back the fuck up. Geef me ruimte erin. Toen ben ik eigenlijk zo helemaal zo, toch echt wel de heftige kraak zien in Amsterdam. Beland en later in de protest scene in Engeland. Bossen kraken. In boomhutten en in tunnels zitten. Knokken met de ME. Dan werd ik weer gearresteerd. Had ik weer bakstenen gegooid. En nou ja, dat soort dingen. En ondertussen is het nog wel, ja, maar ik bestaan en rollen en die leven als acteur. Ja, dat heeft mij heel lang recht gehouden. Maar hier is echt die acteurskwaliteit nodig om die in die beide verschillende werelden dan staan te horen. Maar het klinkt dus behoorlijk gescheiden van elkaar, of niet? Ja, nou, ik had het ene nodig om uiteindelijk het andere aan te kunnen. Want ik ging steeds verder toch wel echt een heftige wereld in. En op het laatst heeft dat ook wel een groot gedeelte van mijn carrière gekost. Omdat ik was of dronken, of ik was verdwenen, of ik was weer in elkaar geslagen. Weet je. Dus ik was best een onbetrouwbare type. Maar het werken, theaterwerk en filmwerk, dat hield mij ook recht. Dus dat trok me dan weer helemaal recht. Dan zat ik even in die andere wereld en dan kon ik weer ook weer even bijladen. En wat ook wel zo is. Kijk, ik heb door het hele turbulente leven en de heftige keuzes of de afslagen die heftig werden in mijn leven, heb ik wel een rugzakje, laten we zeggen, een zeecontainer aan informatie, aan bronnen, aan sterke verhalen, aan dingen die ik heb meegemaakt. Dat wel. En misschien maakt me dat een beter acteur. Ik hoop inmiddels dat het me een beter mens heeft gemaakt. Dat zou toch wel heel fijn zijn. En een goede heid. Ja, dat is een goede heid. Ik doe mijn best. Dat is zo ingewikkeld. Hè? Wat is een goede acteur? Hè? Nou, en wat is een goede heid? Ja, geen idee. En je doet je best. Ja, maar we doen maar wat. Je doet het naar het beste van je kunnen. En dat is alles. Ik weet niet of dat ik een goed acteur ben. Ik weet wel dat als ik op het toneel sta. Bijvoorbeeld, ik heb gisteren in Utrecht gespeeld met de meeting. En op het moment dat ik denk op het toneel, wauw, dan sta ik hier lekker te acteren, is het shit. En als ik blijf, want ik ben een werkpaard, ik ben geen sierpaard. En op het moment dat ik het sierpaardje ga uithangen, dan val ik gigantisch door de mand. Maar als ik blijf werken, dus in de blubber blijf staan, werken, dan is het goed wat ik doe. Dan hou ik het eerlijk, hou ik het oprecht. Dat merk je ook de reacties naar, hè? Ja, want anders wordt het de grote Mats Wittemans show. Er is eigenlijk geen drol aan. Zo interessant ben ik niet. Maar als ik eerlijk en oprecht ga werken, want dan gaat het namelijk over iets groters. Dan gaat het vooral over dat ik... Kijk, het verschil is met een sierpaard, werkpaard voor mij, dat als ik in de sierpaard een modus zit, dan sta ik op het toneel en verdikke me wat, pikje, doe me pijn, dat is allemaal lucht. Maar als ik in mijn werkmodus zit, is het, jij doet mij pijn. Dus het gaat om jou. En mijn communicatie is ook met mijn publiek. En anders gaat het over Mats. En dat is allemaal ego en flauwekul. En dan sla ik het doel voorbij. Dus dan ben ik niet meer eerlijk en oprecht aan het werken met het onderwerp wat mij bezighoudt. Dus het gaat altijd over een ander. Je moet altijd de brug bouwen naar een ander. Want anders draai ik in... Ja, dan zit ik in mezelf. Maar dat lijkt me wel een pittige opgave. Je moet elke keer weer door die drempel heen om contact met het publiek te krijgen. Ja, en dat is heel... En ik vind dat heel prettig. Maar dat heeft echt te maken met werken. Gewoon werken. Sjost door die publiek? Ja. Of is het... Soms ligt eraan hoe groot de zaal is. Maar ja, want vaak is het in een grote zwarte diep te spelen. En dat was gisteren heel klein. Bijvoorbeeld in Utrecht was het heel klein. Dat je echt de mensen bijna... Ik kan ze zo aanraken. Dan speel ik ook een andere voorstelling. Het is allebei even goed, maar wel anders. Als ik maar oprecht blijf. En eerlijk blijf. Hoe haast hem skreun eigenlijk, de meeting? Niet. Net? Staat geen woord op papier. Niks? 0. Geen script?
Echt net? Nul. Nada, niks. Oké. Ik heb hem in 10 dagen gemaakt, in 2020. In Holle. Nou, ik had Floris van Delft gevraagd voor regieadvies in die coronatijd. Dus die heeft via de Zoom hebben we 6 gesprekken gehad van pak een beetje 1 uur, 1,5 over wat ik wilde maken. Toen ben ik naar Vlieland gegaan. Daar heb ik op het strand een lopende in mijn hoofd de tekst in elkaar gezet. Ik heb een leuke technicus die al jarenlang werkt bij de voorbereiding theater De Noorderlingen. Die heeft een muziekbibliotheek, theatermuziekbibliotheek. Heb ik gevraagd, dit is wat ik ga maken. Kan jij voor mij allemaal nummers opsturen? Nou, die heeft me iets van in, geloof ik, de 15 totaal verschillende nummers opgestuurd. Daar heb ik wat muziekjes uitgehaald. Toen had ik breed gezien het verhaallijn erin. En toen heb ik Heid gebeld. Zegt van, ik moet over 4 dagen spelen. Ga je er even voor zitten? Ik zei, ja, is goed. Dus toen heeft Joop nog even een paar dagen voor gezeten. En toen hebben we hem recht getrokken. En toen ben ik gegaan. En die tekst zit in Holle. Zit net op papier. Nee, Er is geen script. 0. Niks. Just do it. Ja, gewoon gaan. Ja. En bedoel, het is mijn verhaal, dus zoveel verandert er niet. En heb ik Nee, wel- maar ik kan me voorstellen dat er een soort van structuur... Ja, of je dat want- een vies wordt in deze. Nou ja, want de structuur van de voorstelling is eigenlijk hoe het was. Hoe ik eraf ben gekomen en hoe het nu is. Een beetje zoals dit gesprek wat wij hebben. Dat is de structuur. En ik heb ervoor gekozen om het specifiek alleen over de alcohol te hebben. Het gaat ook wel een beetje over drugs, maar vooral over alcohol. Dus zo ga ik en maak ik die boog. En dat doe ik. En ik heb ervoor gekozen om dat te doen in de stand-up comedian stijl. Dus heel erg mezelf te kakken zetten, schieten op mezelf. Heel veel comedy en cabaret elementen erin. Dus het is een hele toegankelijke voorstelling met heel veel humor over een vrij zwaar onderwerp. Maar ik heb dat niet zo aangevlogen. En op een gekke manier ook weer een redelijk universeel Ja. verhaal. Ja, het is heel... Jonge, boze man. Stuitert door het leven als een soort bal in een flipperkast. ja, Griep naar de drank, uiteindelijk naar de drugs. ja, dat. En krijgt al piepend voor het einde, komt hij correct tot stilstand. De originaliteitsprijs ga ik er niet mee winnen. Maar het is wel, maar dat hoeft ook niet. Het is mijn leven. Ja. En met dat voor mij met zoveel... Verslaving is een heel groot maatschappelijk probleem. Wat ik al zei, het is op een gekke manier heel herkenbaar. Ja, het is en helemaal... Krijgt die reacties, hè? Dat, Ja, heel veel. En vooral heel veel reacties van naasten. En naaste hulp is in Nederland is daar nog heel veel... Het gaat allemaal over die verslaafden. Maar verslaving is eigenlijk een soort van familieziekte. Weet je, je moet het zien als zo'n mobieltje wat boven de dinges hangt bij de baby. Als je aan 1 autootje trekt, gaan al die andere autootjes ook. je bent nooit alleen een verslaafd, hè? Als je één verslaafde in je gezin of in je familie hebt zitten en dat gaat trekken, dan gaat iedereen raakt ontspoord. Dus ik krijg van heel veel naaste reacties. En ja, dat is ontzettend interessant. En met daarbij een hoogtepunt wel dat ik in Zwolle een nabespreking had. Voor zo'n 50 man. Ik geloof dat die avond er iets van in ook de 500 man zaten. Dus echt een grote zaal, ook stampvol. Echt gas op die lolly. En daarna een nabespreking. En er is een vrouw met een man. En die vrouw begint heel hard te huilen. En die zegt, ik ben mijn zoon kwijt. En ik weet niet waar die is. En verslaafd en blablabla. Maar er zaten ook allemaal boys uit de safe house. En tatoeages in de nek en lang haar. En die was net de kliniek uit in een safe house. En die ging naar die vrouw toe en zei... mevrouw, ik heb gehoord dat u daar woont. Hè? Ja, je hebt zelfhulpgroepen, hier de moedige moeders, de Al-Anon. Mijn ouders die willen niks meer met te maken hebben en die willen daar ook niet naartoe. Maar dit helpt echt. En dat je ineens dacht van... Die 2 komen nu bij elkaar, dan heb ik mijn werk heel goed gedaan. Ja. En dat zoekt elkaar op. Is nog wel eens leuk? Dus denk ik maar even een goede herrieplaat opzetten. Ja,
Mooi. Altijd. En dan zegt Slapshot nog wel eens op? Of Ja, maar ik heb het laatst nog 2 keer gezien, jongen. Ik ben naar de Revolution Calling geweest. Nou, jongen, met Bas was er ook, Bas Kale. Ja, tatoeëerder ook. Ja, ook dat. Nou, ik was echt feest. Ja? Feest. Ja, man. 7 Seconds. Slapshot heb ik ook laatst in Drachten gezien. Weer, dat is... Is dit dan in de pit? Ben je nog bezig met... Nou, ik moest filmen, dus ik kon de pit niet in. Want ik Ja, denk, het is een slechte smoes. nee, maar dan ga ik die pit in en dan moet ik 2 dagen laten filmen. Heb ik zo'n blauwe bek. Ja, dat bedoel ik, ja. Een Ja, kist ja, in mijn ja. gezicht en dat kan ik weer niet, weet je. Nee, ik sta wel... Maar het jeukte wel heel erg in Eindhoven bij de Revolution Calling. Dat ik echt bijna weer op het toneel stond te duiven. Slapshot, old school. Love it. Ja, de titel zei het al genoeg. All Time Hardcore van de band Slapshots. Kom uit Amerika bij. Zit op het favoriete listje van mijn gast van Joert, Mats Wittermans. Een echte muziekliefhebber ik trouwens. Maar vertel me, toen zou ik wel in van dat soort bands zitten. Ja, zeker. Welke rol hier is de... Nou, ik heb, toen dat ik in Amsterdam zat, speelde ik gitaar in de band Today's Pain. En ook heel veel toen met Johannes gespeeld uit Friesland. Je had dan in Friesland had je Spirit 84. En wij waren dan Today's Pain in Amsterdam. Nou, we hebben elkaar heel veel opgezocht en samen concertjes gedaan. Maar gitarist dus? Ja, gitarist. En later ook in de Sloempers gitaar. En toen ben ik gaan zingen in Nobby en the Impregnators. Mijn laatste bandje in Groningen. Ook alweer 100 jaar geleden. Dus altijd wel optredens. En altijd hardcore punk? Ja, altijd. Ja. Altijd. Gewoon er gaan. Is er qua muzieksmaak, is er wat veranderd of is het nog steeds... Nee, want ik ben weer heel erg... weet je, het golft heen en weer. Je hebt dan van die periodes dat je meer in die muziek zit en dan meer in die. En ik zit nou echt weer in een periode dat al die oude bands weer terugkomen. Dus ook dat ik ook weer naar concerten ga. Ja, Slapshot hoort erbij, maar ook The Youth of Today, Gorilla Biscuits, weet je, Strife, maar al die dingen. Zelfs... Iron Maiden heb ik weer uit de kast gehaald. Weet je, The Number of the Beast. Nou is dat geen punk hardcore, maar wel dat je denkt van... Nou, Ja, rock'n'roll, toch? te gek, man. Dat je denkt, oh wauw, dat was ik weer helemaal vergeten. Hoe tof, wow, te gek in een auto, jongen. Want ik heb een autootje en in mijn auto zit nog echt een cd-speler. Goddank. Dus ik heb een hele grote bak met cd's. En dan ben ik gewoon in de auto, dat ik gewoon soms aan het rijden ben. En dan kom ik al vanuit Amsterdam. En dat ik eigenlijk denk... Ik kan wel nog even een rondje rijden. Want ik zit er net zo lekker in. Weet je. En dan zit ik al 2 uur in de auto. En dan denk ik, deze lekker. Ik wil nog even die cd. Klap ik er ook nog even in. Ik pak nog wel even de ring. Even nog even. Dus al die oude shit komt weer terug. Vind ik heerlijk. Muziek hobby of had hij wel serieuze ambities in hoor? Nou ja, ik heb laatst ook weer een hele gitaar en een versterker gekocht van Bas. Die zei, nee, maar heb weer het. Ik zei, ja, dus ik ben ook weer thuis wat aan het spelen. Ik zou heel graag ook weer een hardcore punkband willen beginnen natuurlijk. Dus ook dat komt weer terug. Ja, weet je, die optredens zijn natuurlijk wel te gek. Ja. En maar ook aan de andere kant, wat je dan vergeet... is als je dat dan doet... dat je uiteindelijk 4 uur in een busje zit... ergens staat te spelen in Duitsland... een Duitse zakken krabbeterp voor... een appel en een ei. En dat je denkt, oh ja, maar dat was het ook. Dus het heeft zijn voor- en zijn nadelen. Maar het was wel echt een hele toffe tijd. Ja. Nou ja, hardcore punk, die gaat natuurlijk uitvoeren do-it-yourself. Ja. Ja, zien we ik weer een protter, maar dat komt natuurlijk wel degelijk uit die punk en hardcore wereld. Ja, educate yourself. Ja, en toen had je nog net zo heel lang verleden de keuze maken om een eigen theaterproductiebedrijf eigenlijk op te richten. Ja. Wat was een jongetje of zo wat heen? Ja, zoiets, 18, 19. Vrij recent. Ja. Waarom? Nou ja, ik kwam er eigenlijk achter dat door zeg maar, de film en de tv, maar ook altijd in opdracht spelen van. Je bent als acteur helemaal in Nederland. 80% van mijn collega's zijn werkloos. Dus je bent altijd aan het jagen naar werk. En dat is altijd te weinig werk. Dus je bent altijd aan, ik moet geld, werk. Dus je zit daar, eigenlijk sta je altijd in dingen van andere mensen. Wat ook heel leuk is en wat te gek is. Toen dacht ik van ja, maar weet je, de tijd vliegt voorbij.
Als ik nu nog wil maken wat ik wil maken, dan moet ik gewoon vooral in de portemonnee een hele grote sprong maken en dit nu wel gaan maken. En Joop zei toen ook van, hey Mats, als wij nog een keer vader en zoon willen maken, want dat hebben we 24 jaar geleden gedaan, laten we het nu nog een keertje doen, maar dan moeten we dat nu zo langzamerhand ook wel gaan doen. Ik wil heel graag een Hard Day's Night spelen van Rob de Graaf. Ik wou deze voorstelling maken, de meeting. Weet je, er zaten nog een aantal dingen in het vat waar ik van denk van, dan moet je even niet kiezen voor veiligheid, maar dan moet je even kiezen voor het maken wat je wil gaan maken. En dit kost net kwit bij een orenmaatschappijsys, maar dit moest zelf doen. Ja, dit is zelf begonnen en... Is dat een economische noodzaak of een creatieve noodzaak? Dus ik het zou maar organiseren, dan maar ik doe ik zelf vol. Nou, dat meer. Economisch gezien ben ik er alleen maar vreselijk op achteruit gegaan. Maar artistiek gezien heb je dan meer vrijheid. En ik heb dan het geluk dat ik Bos Theaterproducties uit Amsterdam, echt wel een groot gerenommeerd impresariaat, heeft mij onder haar vleugels genomen. En die hebben gezegd van, als jij voorstellingen maakt, dan verkopen wij ze. Dus die hebben dit seizoen eerst Vader en Zoon landelijk verkocht. En toen nu de meeting. Dit is dit seizoen, maar ook nog volgend seizoen verkopen ze de meeting, dus 24, 25, met daarbij de voorwaarden. Er hing wel een voorwaarde aan dat ik dus in 25, 26 een nieuwe solo ga maken. En die gaat over tijd en de toekomst, dat weet ik al, want dat is ook graag wat ik wil doen. Ik heb een obsessie met tijd, of een obsessie, een fascinatie met tijd, omdat we het de hele tijd over tijd hebben, maar eigenlijk wetenschappelijk helemaal niet begrijpen voor een groot gedeelte wat tijd nou echt is. En dat het dus relatief is, weet je. En dan krijg je allemaal van die knappe koppen, zoals Einstein erbij. Maar ook het kijken naar de toekomst. Zijn we verantwoordelijk voor onze toekomst en hoe kijken we naar de toekomst? Dus ook dat is weer een persoonlijke drive. En ik wil dat... ik heb gezegd, oké, dit gaan we nu doen. En zie maar, iedereen over until it's over. Dus gaan we de afgrond in en met dit collectief samen en wat ik heb met Martin Lambeek, dat is een hele goede vriend en mijn steun en toeverlaat als het gaat om de techniek, gaan we de afgrond in. Top, hebben we toptijd gehad. Gaan we meer maken, dan maken we meer. Klinkt een beetje als alles of niks dus. Ja, gewoon weer rock'n'roll. Ja. Ook weer punk rock, weet je. De meeting, we rock'n'rollen en dat krijg je niet. We stappen in een auto en we rijden weg. En that's it. En daar in het theater zetten we wel een stoeltje en een dingetje neer. Hij heeft zijn laptopje mee. We hebben wat frutsels en wat fratsels. En het maakt niet uit, is het een grote zaal, het past er. Hele kleine zaal, het past er. Op een boerenkar hebben we hem ook al gespeeld. Het past wel, weet je. Klappen alle stoppen eruit en niks doet het meer. Dan spelen we het in de foyer. Dat past ook wel. Nou ja, dat is luister. Misschien wel zeggen ook nog. Hè? Nou, dat was even spannend. Uiteindelijk hebben we het nog wel gespeeld. Maar echt geloof ik 5 minuten over 8 gingen in één keer weer alle stoppen aan. Dus dat werd ook een soort van in een spagaat red me reet show. Want ik stond al met al mijn spulletjes in het theaterfoyer. Want de stoppen klapten eruit. Ja. En maakt voor deze voorstelling is rock and roll. We gaan. Hoe rock'n'roll is het om naar zo'n volle ier, gaat het alleen maar hoe gewoon, we met die heid op planken te steken. Ja, geweldig. Ja, dus, dat ben ik echt heel dankbaar voor. Is die heid in Sint-Paul of liek je hem op elkaar? We lijken elkaar en we botsen ook. En ik denk ook wel bij heel veel dingen, ik denk alsjeblieft laat ik niet zoals mijn vader worden, maar dan lijk ik toch weer heel veel dingen op mijn vader. Ja, dus dat. En nou, weet je, Joop en ik hebben op het toneel heel veel dingen uitgevochten. Maar in het echte leven ook heel veel dingen uitgevochten. En dat heeft... we knallen soms nog steeds. We kunnen vreselijk goed ruzie maken. Het is altijd maar heel kort en heel heftig. Maar de kern is altijd liefde. En daar ben ik gewoon vreselijk dankbaar voor. Dat ik kan lachen, huilen, maar ook knokken met mijn vader. Bij wijze van, weet je. Hij is nu te oud ervoor, maar gaan we niet meer doen. Maar weet je, ja, daar ben ik wel heel dankbaar voor. Ja, ik kan het goed vinden met mijn pa. Ja. Dat is en een bijzondere bond dus hoor. 6 vaststellingen deel, liep het mij. Gist ik naar oren vaststellings van hem? Volgens hem bij oren? Jawel. Ik kan heel vaak niet, want dan speel ik zelf. Maar, en er zijn wel eens voorstellingen waar hij dan in staat dat hij zegt van nou, je hoeft niet te komen.
Lip maar, joh. Ja, dit is 13 in een dozijn en laat maar. Nou, even zitten hier. Ik doe mijn trucje op het toneel en klaar. Ja. Een andere voorstelling zegt, nou, dit is wel heel tof dat je komt. Ripperda zei hij van, moet je komen, is tof. Dat was toen met Bert Visser. Toen kon ik helaas niet. Want toen speelde ik zelf. En een gedoe met oppas en kinderen. Dus het kwam allemaal onhandig uit. Dat heb je dan ook. Dus ja, zo. Ben jij er bij toen met die blede reet op een dak in Grains? Ja, nee, hij heeft het wel gezien. Het was niet Joop zijn stijl, dat zei hij ook. Ik zei, ja. Wat wist u daar aan? Nou, ik speelde toen een Hard Day's Night voor Op de Graaf. Ja, maar dat moest op een dak? Ja. Waarom op een dak? Nou, Is dat in theater doen? Nee. We dachten van, nee, we gaan het anders doen. Ja. En dat was op de Noorderzon. En de Noorderzon was al een beetje... Ja, Mats en Martin Lambeek. Zetten die weer op een dak. Whatever. Dus die waren al vanuit de Noorderzon een beetje vergeten om de hele buurt en de omgeving te instrueren. Dat ik de boze blanke man speelde. Want het gaat eigenlijk over een jaren 90 skinhead. Weet je, beetje blijven hangen. Ja, de boos, echt een skinhead, kop kaal, weet je, racistisch, angst voor alles met een kleurtje en de hele wereld, weet je dat. Ik denk, nou, weet je, die boze blanke man, die wil ik gaan spelen. Maar echt een hele goede geschreven voorstelling. Maar er zit een stuk in dat ik op het dak op Minerva, helemaal wit gesminkt, met een groot mes in mijn hand, heel hard loop te gillen van de koop moet in de brand, koop, kapot en ga. En toen had er in de omgeving, hadden mensen gebeld, ja, er staat een gek op het dak, een links eenmansleger, terroristen, weet ik van wat. Dus toen kwamen ze tijdens de première met 2 politiebusjes, honden, kogelvrije vesten, 4 auto's, kwamen ze aangesneld. En toen heeft de conciërge van de Minerva, die heeft moeten lullen als brug. Nee, maar kijk, dit is de poster. Dit is het toneel. Dit is de poster. En die zat al in het busje. Weet je, die zat helemaal zo. En toen was het meteen uitverkocht. Want dat is uitgelekt naar de krant natuurlijk. Dat we, politiemacht rukt daar. Want Mats Witteman staat op het dak te schreeuwen. Omdat ik het interessant vond om de boze blanke man te spelen. En dat hebben we toen gedaan. Ja. Het was nog helemaal een stunt best dat ze die er van het dak op plukt hier. Ja, dat was... maar goed, er is nodig. Die staat nog ergens op het lijstje. Ja, Zo van, als ze me tijdens de voorstelling kunnen arresteren, wat is daarvoor nodig? Maar dat was echt een feest. En dat was de eerste voorstelling die wij maakten onder de vlag van Theaterproductie Wittemans. Ja. En het was meteen raak. Alle kranten, alle dingen, politie rukt uit. En toen zei ik tegen Martin van, we zijn vertrokken, jongen. Dit is hem. Hoe groot het verschil tussen de boze blanke man die is dan speelt op een dak en de boze blanke jongen die zelf wie is? Nou ja, wat ik zo interessant vond van een Hard Day's Night is dat het gewoon echt een hele eenzame, enge, rechtse, foute man is. En dat ik dacht van ja, maar het is zo ook over het is gewoon... Je begint met van, oh ja, ik snap het. En dan denk je, shit, ik heb ja gezegd tegen dingen die eigenlijk heel fout zijn. Dus dat je daar, zeg maar, ingroeit in een bepaalde ideeën. En als je erachter komt dat je in die foute ideeën zit, is het al te laat. En dit gaat dan heel ver in deze voorstelling. Geschreven door Rob de Graaf. En kijk, ik ben altijd heel links geweest. Tot op bijna wel het extreem links af. Dus dat was altijd knokken met rechts. Weet je, dan gingen we toch de rechtse boys gingen we dan opzoeken en dan knokken in de kraaktijd. Weet je, smerige rechtse skinheads en dan op de vuist en zo. En dan kwam ik ook wel eens helemaal bont en blauw thuis en was het weer raak en flauwekul. Maar dus ik ben altijd wel heel links geweest. Maar woede is woede, maar de reden waarom is dan in de basis fundamenteel anders. Maar ik was boos, ja, en dat ging wel boos tegen autoriteit en dingen en dan knokken met de ME en dat soort. Ja, ik kon daar wel mijn draai in vinden. Totdat ik er later ook wel achter kwam van iedereen is inmiddels allemaal leuke dingen aan het doen en jij staat nog steeds heel erg boos te wezen. En kijk, in het begin in die kraakperiode was het ook heel hip als je een beetje depressief was. Moeilijk, leven zwaar en moeilijk en depressief en boos. Daar kreeg je meisjes mee. Dus dat was hartstikke hip om dat te doen. Dus dat was ik ook. En later ben ik dat dan ook wel weer... Ja, toen dacht ik van, wat sta ik hier nou boos te zijn op de hele
Op de hele shit, voor wat? Laten we andere dingen gaan doen. Laten we positieve shit gaan doen. Een hele milde mats eigenlijk worden ze staren zo. Ja, ik ben wel echt wel... Ik weet niet of dat ik... Is dat het credo een beetje eindig, maar een beetje in het midden? Nou ja, ik ben met net zoveel passie en energie en ga ik voor de liefde. Ik ben van boos denken naar oplossing denken gegaan. Ik wil gaan voor oplossingen. Ik wil gaan voor verandering, voor liefde, voor blijven ontwikkelen naar een betere match, maar ook naar een betere wereld. En daar is heel veel winst te halen. But we're there and we try. Door neemt in Heid, Joop. Ja. Neemt ik Heid? Hier wel. Ja, als toen de Maar- eens best. Ja, maar ik noem Joop heel vaak Joop. Ja. Maar hij is wel Paken. Ook, hij is nou Paken. Ja, hij is Paken. En dat heb ik ook meteen gezegd. Vanaf de allereerste Dat al. zit ik beliep bij wijden. Van nee, dit is Paken. Wordt niet opa, Nee. niet lullen nu. Paken is Paken en Paken blijft Paken. En neemt toen met Paken en intussen? Ja, het is een Paken. Ja, en ik hoop dat ik ook weer Paken mag zijn. Geen opa. Ik hoop dat ik nog lang geen opa word. Maar Ja. ik wil dan ook Paken genoemd worden. En is Mats van de band papa of is het Heid? Papa. Wat papa? Ja, zijn ook niet freestyle. Ik ben ook niet freestylig opgevoed, helaas. Maar mijn kinderen daarom ook niet. Had ze wat met de regio, want ik bedoel, ik ben even net op het Fries geweest, maar je mij in de stadgrens. Ja. Bent stads ben worden of had ze wel wat met de ommelanden of het Frieske plant? Nee, nog niet. Wereld is ook nog niet zo groot. Dus de stad is nog eigenlijk voor hun de hele wereld bijna, zeg maar, om het maar even zo zwart-wit te zeggen. Dus dat is... Is dat iets van het gevoel wat hun mij aan worst of net? Of had je net Nou, zulke grote ambities in Ik dat denk dat opzicht? dat wel gaat groeien. Maar ik merk wel naarmate ik ouder word, dat ik mijn hart... Ik wil toch wel een huisje buiten de stad. En de kans is groot dat als de kinderen het huis uit zijn, dat het dan ergens in Friesland is. Dus Ja. dat ik toch weer terug ga naar een rustige plek of Drenthe waar veel bos is, maar wel weer buiten. En Wat hing het in dat opzicht bot op Noorden? Ik ben echt een eilandmens. Weet je, dus de Waddenzee en dingen heb ik heel hard nodig voor ook mijn innerlijke rust. Ik kom daar echt. Ik ben groot Vlieland-fan. Daar ook een vaste plek op de camping daar. Dus ik zet dan in april de tent op en tot oktober. En dan lig ik ook al in de zee, weet je. En dan, Dat is thuiskomen? ja, dat is wel echt geen stroom, geen, weet je, we hebben zonnepaneel. Back to basics. Dan ga ik in die tent zitten, jongen, en de hele eerste dag hoor je mij dan ook alleen maar... Oh, leuk voor de band. Ja, we gaan weer op film. Maar Papa zit weer te zuchten. want ik moet dan ontsteden. Ja. Dus dat is, en dat heb ik toch ook met het noorden. Ik denk niet meer dat ik wegga uit het... zeg nooit, maar ik ben hier toch... Zitten hier mijn roots. Had je nog een droomrol in de Holle? Droomrol. Ja, groot en veel. Ja, zo is toch iets bombastisch, wel een grote filmrol. Ja, en de film en de tv wel. Want ik denk van nog steeds van jongens, er is Had je wel eens hoe zoveel... Hollywood droomt? Nou, ik zou geen nee zeggen als ik de kans krijg. Ik zou er niet op gaan jagen. Nee. Ik weet dat een hele goede vriend van mij in Glasgow in Schotland is bezig om voor mij een agent te zoeken in Schotland. Die zegt van waarom ben je aan het modderen in Nederland? Je Engels is rete goed. Ga de filmwereld in Schotland, zullen we dat onderzoeken? Dus dat zijn we lichtelijk aan het onderzoeken. Nou, die industrie is daar, zeker in Engeland. En Schotland is best groot om te worden. Hè? Dat is betaald beter. Dat zoest een mollenbollen dus. Ja, zeker wel. En dat is ook dat ik denk van, maar dan, ik weet je moet de kans krijgen om die rollen te mogen spelen. En ik denk dat als het gaat om film en tv, heb ik nog zoveel niet laten zien. En op het theater ben ik dat nu zelf aan het doen. Dus dan maak ik mijn eigen rollen die ik wil spelen en wil maken. Nou, dus een beetje over tijd wil ik dan dingen gaan doen. Maar ik zou nog wel echt hele grote klaprollen willen spelen, ja. Mokro Mafia, dat is met Dwaande. Komst naar die vasthangt de meeting in Friesland daar. Ja. Best druk mij misschien nog wel het lesjaar. Nee, dat is helemaal niet. Nee, ik ben gestopt met lesgeven. Dat was na 12 jaar op. Ik heb wel in de tussentijd een opleiding gedaan. Ook via deze voorstelling. Ik ken
en directeur van een opleiding Else trainingen voor verslavingscounselors en herstelcoaches. En in de coronatijd van het een kwam het ander. Ik denk, nou, alles staat toch stil. Ik ga mijn tijd nuttig gebruiken. Heb ik toch nog op mijn 45ste een opleiding gedaan. Dus ik ben nu en ervaringsdeskundige, maar ook opgeleid verslavingscounselor en herstelcoach. Ik ga dit jaar, begin volgend jaar, bij een bedrijf, dat heet Peter te Horst. Ga ik stage lopen, ga ik daar aan het werk voor naaste hulp. Dus ga ik interventies doen. En naast de hulp, familiedynamiek. Dus in de plaats van dat ik ga werken met verslaafden en verslaafden ga helpen, ga ik juist de hele omgeving daarmee helpen. Ik heb het geduld niet om echt 1 op 1 en met addicts te werken. Ik ben er zelf een, dus denk ik, ja, dat zal wel. Maar daar ga ik op aanstaan. Want de vraag kwam heel simpelweg vanuit die hoek. Hoeveel maanden, weken, dagen per jaar heb je als acteur werk? En hoeveel niet? Ik zei, nou, eerlijk gezegd, helemaal na de corona, als ik een half jaar werk heb, dan heb ik een heel goed jaar gehad. Maar wat doe je dan de andere helft van het jaar? Goed, jij blijft acteur zijn en je dingen doen. De andere helft dat je geen werk hebt, ga je hier bij ons werken als verslavingscounselor. En dan krijg je, dus die hebben me ook allemaal opleidingen en cursussen cadeau gegeven. Dus die hebben echt in me geïnvesteerd. En dat is een soort van nieuwe weg die ik inga. Dus het is nooit te laat om te leren en veranderingen te maken. En dat is ook begonnen door het maken van de meeting. En ik denk van wauw, dat is een heel mooi evenwicht. Zo heb ik overal lijntjes uitliggen en ligt er ook weer een heel nieuw leven klaar. En ik kan dan mensen gaan helpen. Dat lijkt me ook wel eens goed. Ljouwert, Snits, Drachten en Frencher. Daar is de meeting nog te zien. Niet Franeker komt pas volgend jaar, geloof ik. Oké. Dus het is Sneek, Drachten, Heerenveen, Leeuwarden. Volgens mij, ja, die 4. En dan komt, als het goed is, Franeker volgend jaar 24 en 25. Zo geen op de site van Mats. MatsWittemans.nl gewoon zoiets? Nee, het is theaterproductieswittemans.nl. Ga maar kijken, er staat een hoop op. En anders kan je kijken op Bos Theaterproducties. Er staat ook een heleboel andere leuke dingen op. Dat? Nog in je plaat. Ja. We besluiten bij The Storm. Nou, het week een soort storm wat je binnenkwam. Best aardig lult. Ja. Uiteindelijk mooi relaxed. Judge. Waarom dit nummer en deze band? Nou, in mijn jonge periode, de hele hardcore scene was Judge echt de band. Die hebben qua gevoel, qua dingen echt wel mij door de zwaardere tijden van mijn puberteit heen gehaald. Ja, dit is wat voor mij ook de kern is van hardcore. Judge, Youth of the Day, The Biscuits en dan is Judge wel de allerstoerste die ertussen zit. Dus het heeft mijn leven heel erg verrijkt in de tijd dat ik het nodig had. En het is nu ook weer allemaal teruggekomen. Kortom, de soundtrack van een jeugd eigenlijk. Ja. Dank u wel. We keep getting caught up in this raging wind. You look at us, we're blown away.